Het ijshockeyteam de Amstel Tigers heeft na 3 jaar weer een sponsor. De laatste jaren werden de eindjes aan elkaar geknoopt wat ten koste ging van de sportieve doelstellingen. Zo werden de play-offs van de beker al gemist en ook de play-offs van de competitie werden niet gehaald. Afgelopen zaterdag was dus de laatste thuiswedstrijd. En zo eindigde het seizoen voor de ijshockeyers. Ze verloren van Den Haag. Een vroegtijdig einde en dat zijn ze in Amsterdam niet gewend. Geen play-offs dus, dat is duidelijk. Ik ga liever nog een maand door. Dat is logisch. We hadden gehoopt op de play-offs, hebben we niet gehaald. Dus je bent natuurlijk als sportman, en dat ben je nog steeds, ben je ontzettend teleurgesteld. Ondanks de sportieve teleurstelling is het de club uit de Watergraafsmeer toch gelukt om voor de komende 2 seizoenen een sponsor te vinden. En daar waren ze al jaren naar op zoek. Ja, daar zijn we ontzettend trots op. Ja, dat er een bedrijf met ons in zee gaat. Nou, dat betekent dat zij zien dat wij de goede richting ingeslagen zijn. En die richting wil de club ook de komende jaren handhaven. En dat betekent veel aandacht voor de eigen jeugd. Wij willen ook naar volgend jaar toe 5, 6 hele goede buitenlanders hebben. En de rest gewoon aanvullen met jeugd. Ik ben al een paar jaar met de jeugd bezig. Er komen wat talentvolle spelers aan. Maar die hebben de ervaring nog niet. Dus die moet je langzaam brengen. In Amsterdam moet er ook een beetje Amsterdams geluld worden. Als ik het mag zeggen. Zo mag zeggen. Nou, dat is alleen maar goed. Maar in de breedte, je moet de play-offs halen. En in de breedte heb je dan weer ook weer ervaren spelers nodig. Nu is het alleen nog de vraag of trainer Ron Berteling volgend seizoen nog in Amsterdam blijft. En zelf het beleid van de club zal uitvoeren. Nou, dat misschien wel, maar dat is elk jaar weer hetzelfde. Wat mij betreft hoop ik dat hij blijft, want het is toch een icoon in Amsterdam. En ja, naast Tommy doet hij het samen, doen ze het erg goed. Het is dus afwachten wat komend seizoen zal brengen. Eén ding is duidelijk, de sponsor brengt weer een beetje lucht. De supporters blijven in ieder geval achter hun clubje staan. Ik zeg altijd mezelf, samen in de zon en samen in de regen.